Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor zwemmen. En daarom is uitgenodigd en ook gekomen Wietse Berends. Wietse, van harte welkom. Ja, dankjewel dat ik hier mag komen. Ja, en dankjewel dat je de tijd genomen hebt, want je bent een heel druk bezet man. Maar voordat we het daarover hebben, eerst, waar kom je vandaan? Ik kom uit Vught. Ik ben geboren in 's-Hertogenbosch. In Brabant? In Brabant. Daarna heb ik een tijd gewoond in Tilburg met mijn vriendin Eline. Daarna zijn we verhuisd en we wonen nu dus in Klingen. In Oost-Vlaanderen? Oost-Vlaanderen, ja. Maar je hebt ook bindingen met West-Vlaanderen en daar gaan we het straks over hebben. Want wat doe je in het dagelijks leven? In het dagelijks leven ben ik een IT-security consultant. Waarvoor ik vooral voor de internationaal of multinational bedrijven werk om daar de security of beveiligheid en dan op ICT-gebied? Op ICT-gebied, je bent niet met de spierballen die bij de Nee, dat zou bijna kunnen, maar nee, inderdaad, ik zit echt op digitaal vakgebied. Ja. Van waar het passie voor zwemmen? Kun je er iets toelichten? Was je als klein jongetje al een waterrat? Of? Ja, als klein jongetje zat ik heel graag in het water. Maar dat was natuurlijk ook omdat mijn broer ging zwemmen. En voor mijn ouders was het makkelijk dat ik daar dan mee ging. En later is mijn zusje ook gaan zwemmen. Ja, alle drie hebben we heel goed gezongen. Mijn zusje was zelfs nog een geduchte concurrente van Ranomi Kromowidjojo in de jonge jaren. Dus dat is, ja, en is ze daar nog in verder gegaan in het zwemmen? Nee, helaas. De passie bij mijn zusje die hield vrij snel op een gegeven moment. En van je broer? Mijn broer die heeft helaas die heeft het heel lang goed gedaan. Ook voor het open water. Want die heeft eigenlijk mij week gemaakt, zogezegd, voor het open water. Maar die heeft helaas ook moeten stoppen vanwege blessures. Dus, Oké, en je vrouw, Eline? Mijn vrouw Eline die heb ik ontmoet bij een openwaterwedstrijd. Dus dat is, en waar was dat? Dat was in Geesperambacht was dat. Oké. Ja, en je woont nu in Klingen en je bent nu aangesloten bij zwemclub Koewacht. Ja. Ja. Daar staat natuurlijk Wietsen op. En SG de Marlijn. Ja, SG de Marlijn is sinds dit jaar, of eigenlijk dit seizoen, de combinatie tussen zwemclub De Honten en zwemclub Koewacht. En De Honten is uit Kloosterzand. Kloosterzand. Ja. En gezamenlijk trainen wij in het zwembad Rijnaardland in Hulst. Oké. En dan heb je dan ook nog contacten met West-Vlaanderen wat betreft... want in Sluis wordt, en in Bresjes worden de openwaterwedstrijden gezwommen. Waar ik eigenlijk heel graag aan meedoe. En ook dit jaar, sinds deze zomer, omdat ik nu eindelijk ook een zeeuw ben, mocht ik ook eindelijk eens een keer meezwemmen in Bresjes. Oh ja, natuurlijk. Ja. Je bent nou een zeeuw geworden. Ja, dus dat is eigenlijk een zebra. Een zebra, Zeeuws-Brabander. Ja. Goed, we hebben jou allemaal natuurlijk gesignaleerd in 2014. Dat was in juli, dacht ik, die maand. Ja. En toen heb je iets gewonnen. En daar hebben we een mooi filmpje van. Ja. Zullen we even kijken? Nou, graag. Oké. Na 50 jaar wordt eindelijk de historische zwemtocht van Vlissingen-Breskens overnieuw gedaan. In het teken van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. En natuurlijk is ook de Waal TV hierbij.
klasse. Grote klasse. Hij wordt nu gefeliciteerd door Frans Reiniers, die Wietseberens, cap nummer 5. En we hadden met iets Frans. Nooit gedacht dat ik deze wedstrijd zou winnen. Wel gehoopt natuurlijk, maar nooit durven. Van bij het begin onmiddellijk hard tempo, onmiddellijk gaan. Hè? Ja, gewoon mijn eigen tempo gepakt en ik stond ze los. Ik stond er zelf ook van te kijken in het begin dat niemand volgde. Dus ja, zoals ik net ook al zei, geweldig dat je dan zo weg mag zwemmen. En dat ze dan ook niet meer bij komen. Nou, dat is gewoon een droomscenario, dat is heerlijk zwemmen. Ja. Hoe was het in het water? Ja, super lekker. Een beetje golfjes, maar ja, dat is alleen maar mooi toch? Ja. Het was hard werk. Geen plezier, alleen maar werken vandaag. Dus probleem met de stroming, maar het is gelukt. Gelukkig? De tweede helft alleen maar aankomen, dat was de bedoeling. Tweede plaats is een bonus. Wow. Nou, Wietse, een ook bekende dag, Frans Reniers van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja, Nienke van der Ploeg ook nog. Nienke van der Ploeg. Nou, hier hebben we een mooi boek van. Die kant op. Ook de achterkant. Helemaal goed. Maar stond jij hierbij bij deze startopname? Nee, op de kaf sta ik er niet op. Dat komt omdat de groep favorieten die stond een beetje aan de linkerkant van het startveld. En ik ben achterlangs naar de rechterkant gelopen. Betekent dat niet dat je verder moest zwemmen? Nee, het maakt weinig uit. Maar daardoor had ik dus niet dat gevecht daar in het begin. Dus kon ik meer mijn eigen koers eerder bepalen. Ja. Ja, dus dat was een tactische keuze geweest. Ja, en het is goed uitgevallen. Dit is heel goed uitgepakt ook. Ja, inderdaad. En dan mijn vraag, hoe kom je dan fysiek in Vlissingen terecht? Heeft iemand jou weggebracht? Ik ben in Vlissingen afgezet door mijn schoonouders en mijn vriendin. Ja. En dat was eigenlijk een beetje een wedstrijdje wie er nou als eerste aan de overkant was. En wie heeft gewonnen? Ja, een beetje onbeslist, want we waren ongeveer allebei tegelijkertijd bij de finish. Dus, ja, dus jij zwom, hoeveel afstand is het? Rond de 5 kilometer. 5,1 of zoiets kilometer. Ja. En hoe lang heb je het over gedaan? Rond 1 uur 10 ergens, 1 uur 10 of 20 of zoiets. Ja. Hè? Dus in die tijd is Eline door de Westerschelde-tunnel, is dan naar Breskis gereden en die kwamen ongeveer dezelfde tijd aan. Ja, volgens mij was het parkeren het grootste probleem daar. Want ik was er ook als stadsomroeper en ik had bloemen bij, uit Hulst, uit Klingen eigenlijk. En die heb ik aan jou gegeven, ik weet niet of je het nog herinnert. Ja. En ik zei, nou geef die dan aan Eline, want die staat al te wachten. Ja. En toen zei Eline, dankjewel, want ik ben de buurmeisje van de bloemist. Ja, klopt. En zo gingen die bloemen weer terug natuurlijk. Hè? Ja, heel leuk. Zeg, en hoe train jij eigenlijk dan? Want korte afstand, lange afstand. Hoeveel uur per week lig jij in het water? Ik lig nu ongeveer 6 uur per week in het water. En wat train je dan? In Hulst, voornamelijk. En ook in Wachtenbeke hebben we ook een aantal trainingsuren. Ja. Daarnaast probeer ik ook nog wat hard te lopen en wat fitness erbij te doen. En geef je ook nog zwemcursussen dat je mensen traint? Momenteel niet. Maar ik wil wel eens op de dinsdagavond sta ik ook wel eens op de kant bij de mastertrainingen van de Koewacht. Ja. Om daar te helpen. Ja. En welke bekers heb je nog meer gewonnen? Want ik zie hier een schitterende beker staan. Dit is dus de Scheldebeker uit 2014. Ja, dit is de Scheldebeker inderdaad. En welke bekers heb je nog meer gewonnen? Er zijn ook de Nederlandse kampioenschaps, of de Nederlandse klassementbekers voor het open water. Die win ik voor de schoolslag, momenteel al 5 jaar op een rij. Daarvoor heb ik ook in Brabant de Brabantbekers gewonnen, zowel borstkal als schoolslag. En momenteel de borstkal schoolslagbeker van Zeeland. Oké. En heb je dan ook nog wat medailles gewonnen? Want ik heb dit jaar voor het eerst mee mogen doen aan de Zeeuwse kampioenschappen. Ja, en, als zebra natuurlijk. Als zebra. En ik heb inderdaad meerdere malen goud gewonnen. En ook met de estafette teams brons en zilver. Hoeveel heb je er nou? Ik heb de individuele afstand. Ik heb 10 keer ben ik individueel gestart. En ik heb ook 10 gouden medailles. En met de estafettes hebben we 3 zilveren en 2 bronzen medailles. Ja. En kun je even voorlezen wat hier nou op staat? Dat is de Zeeuwse Winterzwemkampioenschappen in Terneuzen 2019.
En de Ja. achterkant staat dan de afstand waarop die is gezwommen. En dan SG de Marlijn had hem dit jaar georganiseerd. Oké, en waar was dat? In Terneuzen, in de Vliegende Vaart. En daar hebben we beelden van, hè? Ja, daar hebben we inderdaad beelden van Oké, de dan gaan 200 we even vliegen. kijken. Ja. Programma 39, dames 200 meter wisselslag. Hiervan zijn 7 series. Serie 1, op baan 1 Rachel Barbary van Zeelandia. Baan 2 Lieslotte Ikens van de Marlijn. Baan 3 Tara de Wester. Baan 4 Lieslotte de Bruyne. Baan 5 Simone Braakman. Baan 6 Sophie Ventier, Anne van de Marlijn. Baan 7, Lore Rombouter van de Marlijn. Baan 8, Roos Vermaren van Schelsen. Nou, dit was het eerste gedeelte van die zwemwedstrijd, maar je ligt nog niet voorop. Nee, de eerste 75 meter leg ik inderdaad niet voorop. Kalle van Gemert die voerde daar de boventoom in het begin. Ja, een geweldige zwemmer. Ik heb alleen het voordeel dat ik de wat langere afstanden beter beheers. Dus zie je ook later dat ik erbij kom en ook eroverheen ga. Ja, en noemen ze dat nog steeds een diesel? Ja, dan noemen ze nog steeds een diesel. Echt wel, ook in de inderdaad. zwemsport? Ja, ook in de zwemsport. Ja, is want dat als een je diesel. daar loopt en dan, Ja. je komt wel langzaam op gang en dan, Die blijven doorgaan. die Ja. blijven doorgaan. Ja. Nou, zullen we nog even kijken hoe dat afloopt? Nou, je was wel de winnaar, tweede van rechts, Ja. hè, zo te zien. Ja. En hoe komt dat nou dan, dat je het tweede gedeelte wel wint? Ja, dat heeft allemaal te maken met een beetje een stukje inhoud. Omdat ik ook voor het open water ga, lange afstanden zwem, hou ik het gewoon langer vol. Hè, zoals we net ook al zei, een echte diesel. Het leuke is wel, is dat je wel ziet dat iemand moe wordt. Ook bij mezelf zie ik de techniek wel minder worden. Je ziet de hoekige armen zie je op een gegeven moment komen. Dat is niet goed. Nee, dat is niet goed. Je moet eigenlijk een mooie rechte armen houden. Want Kalle doet dat wel heel mooi. Maar bij Kalle zie je een van zijn beste punten is onderwaterfase. Die zie je wel steeds korter worden ook. En daarop zie je ook wel dat hij echt wel moe is. Ja, want ik heb dat filmpje wel eens meer gezien, maar als je dan afzet zo van de kant, dan kom je pas later naar boven, verder weg naar boven als die concurrenten. Ja, je mag totaal ook 15 meter onder water zwemmen. Daarna word je gedisqualificeerd. Maar het onder water zwemmen is eigenlijk ook sneller dan boven water. Ja, dat heb ik gezien, ja. Ook het vrije slag, de borstcrawl, is ook onder water is het sneller. En als je nou 16 meter, daar staat iemand te kijken en dan word je Ja, dan word je gedisqualificeerd. Staat er dan een lijntje of zo? Of is dat er staan eigenlijk gewoon pionnen aan de kant. En er staat inderdaad iemand te kijken van, ga je niet over die lijn? Ja, maar weet je dan zelf als je in het water ligt? Dat is ervaring. Ervaring en je moet gewoon je onderwaterfase stellen. Dus je moet je slagen die je maakt met je benen, die tel je. Oké. Zeg, jij noemde net dat je door je broer
eigenlijk... Week gemaakt en... week gemaakt. Ja. En wat bedoel je daarmee? Nou, eigenlijk vond ik het open waterzwemmen helemaal niks aan in het begin. Waarom? Omdat die golven natuurlijk... Nou, ook de kou en... maar kwallen? Nou, kwallen heb je in het binnenwater niet, of in de rivieren en meren niet zoveel last van, maar het zee natuurlijk wel. Zee hebben er wel heel veel last van. Maar ik was begonnen in de rivieren en meren ben ik begonnen. En mijn broer die nam me eigenlijk altijd mee. En hoeveel jaar was die ouder? Die is 1,5 jaar ouder. Okay. Maar die vond het helemaal geweldig. En die heeft ook voor mij altijd de Brabantbeker schoolslag gewonnen. En toen met zijn blessures, toen heb ik gezegd van nou, dan ga ik het proberen te verdedigen. En dat is eigenlijk gelukt. Alleen mijn broer is helaas niet meer hersteld van zijn blessure. Dus die heeft, En dan kwam dat door het zwemmen? Dat kwam inderdaad door het zwemmen. Een schouderblessure. En hoe kom jij nou dat je blessures krijgt? Ik gebruik daar ook mijn fitness voor en een stukje landtraining. Dus ik zorg ervoor dat mijn lichaam in balans blijft. En wie is jouw trainer geweest? Want ik vind het wel heel interessant hoe dat je dan zo'n sprong gemaakt hebt. Is dat iemand die jou getraind heeft? Of je krijgt eigenlijk overal wel wat mee. Ik heb heel veel verschillende trainers gehad. Ik heb ook een tijdje in Zeist getraind in een speciale trainingsgroep. Daar heb ik ook heel veel geleerd. Maar ook voor fitness heb ik allerlei verschillende mensen gesproken en die hebben me allemaal daarin geholpen. Ook iemand die ik wel zou willen noemen daarin is Richard Bral van Steen, die is een fysiotherapeut uit Roost. Die heeft mij daar ook heel veel in geholpen. Hoe dat je slag moest doen en zo? Nou ja, in de balans vinden ook in je lichaam en ook op mentaal gebied. Want dat is ook een heel belangrijk aspect binnen de sport. Zeker. En je voeding? Heb je speciale astronautenvoedsel of zo? Of gewoon een frikandel speciaal? Nee. Ik probeer wel gezond te eten. Ja. In de ochtend heb ik eigenlijk altijd kwark met wat haver en fruit. En voor de wedstrijden altijd pasta's. Oké. Zeg, en dan een droom. Welke droom heb je dan voor 2020 om de kwaliteit van het zwemmen te verbeteren in Zeeuw-Vlaanderen? Kun je daar iets over vertellen? Een van de dingen die er nu is gebeurd is dat de zwemclub Koewacht en de Honten die zijn samengegaan. Waardoor je dus eigenlijk ook veel meer... waardoor je dus veel meer badwater... Het schijnt een vis te zijn, hè? Ja, het is de snelste vis op aarde. Daar is die naar vernoemd. Okay. Ja. Maar even terugkomend op de verbetering. Je hebt natuurlijk de Zeeuwse kust, dat zit, zoals dat heet, aan de overkant vanaf hier. En eigenlijk zou ik wel een mooi contragewicht willen te vormen hier in Zeeuws-Vlaanderen. Tegen de Walcheren en Beverlanden? Ja. Je hebt daar, dat is zo'n sterke club. En ik zou het wel mooi vinden om daar wat helemaal mooi. Tegengeluid aan te geven. Zeg, 2019 was eigenlijk gepland dat er weer een Scheldebekerwedstrijd zou komen. Ja. Dat is om bepaalde redenen niet doorgegaan. Maar nou heb ik iets gehoord dat er in 2020 waarschijnlijk toch in komt. Ja, Stichting Scheldebeker is daar met de Scheldestroom zwemclub hard mee bezig om daar inderdaad realisatie aan te geven. Dus we hopen dat die inderdaad deze zomer, of de zomer van 2020, eigenlijk weer wordt gehouden. In juli? In juli. Is er al een datum? Er is nog geen officiële datum bekend, maar... Het zal wel op een zaterdag zijn zeker weer, of niet? Zaterdag of een zondag in het weekend. Okay. Maar de tijd moet natuurlijk ook meezitten. Want je hebt natuurlijk heel veel... je moet rekening houden met de stroming. Ja, niet alleen de stroom, maar ook de scheepvaart en zo. De scheepvaart die zal ook weer 2 uur stilgelegd moeten worden. Dus dat zal Antwerpen niet zo heel leuk vinden, maar ik denk alle sportliefhebbers wel. Ja, ik denk het wel. Nou, ik hoop dat dat weer gaat gebeuren. Jij mag het laatste woord hebben voordat ik afsluit. Heb je nog iets dat je zegt van, dit zou ik ook nog wel even willen noemen? Ik zou sowieso de organisatoren van de Scheldebeker eigenlijk al willen bedanken. Nienke van der Ploeg en Frans Reinders. Frans Reniers. Frans Reniers. En eigenlijk ook alle vrijwilligers die daar aan hebben meegewerkt. Die hebben daar een puikwerk afgeleverd. Want ik zag de betrokkenheid van de KNRM, van allerlei andere instanties. Ja, wat ze hebben gedaan is echt geweldig. Het is 50 jaar is het niet gelukt om die wedstrijd te organiseren. En ze hebben het dan toch maar weer gedaan om dat te doen. Dus ik hoop echt dat er weer dat er weer een vervolg aan komt. Ja, en ik hoop dat jeugd allemaal. Ja. Hoe zit dat trouwens bij jullie? Bij onze zwemvereniging gaat het eigenlijk ontzettend goed met het open water ook. De jongere zwemmers die worden, voordat ze de echte open waterwedstrijd mogen meedoen, mogen met een oudere zwemmer mogen zij zelf uitkiezen. En dan gaan ze dan een proefrondje mee zwemmen tijdens een wedstrijd. En je hebt daar
hoe heet dat, prestatietochten. Ja. En tijdens zo'n prestatietocht zwemmen ze samen met een ouder lid van de zwemclub en kunnen ze eigenlijk aan het water voelen. En word jij ook wel eens gevraagd? Nog niet, maar ik vermoed dat dat wel eens een keer gaat Ik gebeuren. denk het wel, ja. Goed, zullen we het daarbij laten? Dat is goed. Helemaal goed. Nou, beste kijkers, zwemmen, het is een genot voor je geest en voor je lichaam. En passie daarvoor, dat is natuurlijk helemaal geweldig hoe dat in Scheldemond past. En ik hoop van harte dat in 2020 in juli dat de Scheldebekerwedstrijd weer gaat gebeuren. En Wietse, veel succes ermee. Dankjewel. En dankjewel voor je komst. Ja. En goed dat je hier was, hè? Ja, dankjewel. Ja.